Welcome to Amsterdam and KubeCon Cloud-Native Con 2023. Join John Furrier, Savannah Peterson, Rob Strecce, and Yu Peacock as theCUBE covers the largest conference on Kubernetes, cloud-native, and open-source technologies together with developers, engineers, and IT leaders from around the globe. Live coverage of KubeCon Cloud-Native Con 2023 is made possible by the support of Red Hat, the CNCF, and its ecosystem partners. Ja, ik ben ook jullie. Welkom terug bij KubeCon, hier vanuit Amsterdam, live bij theCUBE. Ik heb hier naast mij Arnold, ik heb naast mij Daniel, ja. Ik heb naast mij Dinant. Zelf ben ik Yu Peacock, co-host van theCUBE. En we gaan het vandaag hebben, in het Nederlands natuurlijk, want we zijn hier in Amsterdam. We zijn hier op KubeCon. Over de Nederlandse community. We zijn hier dus in Amsterdam. KubeCon is een internationaal evenement. 10.000 mensen over de hele wereld zijn hier naartoe gekomen. Maar tegelijkertijd, er zijn hier ook veel Nederlanders. Er zijn hier ook veel mensen die in Nederland wonen, werken, actief zijn. En een van de dingen die ik altijd gemerkt heb, is de community hier in Nederland is absurd sterk. We kennen elkaar allemaal. Het is een klein land. We wonen allemaal dicht bij elkaar. En dus de community is heel sterk. En dus heb ik een paar mensen meegenomen om te praten over wat maakt die community nou zo interessant. Maar eerst wil ik beginnen gewoon over KubeCon zelf. We lopen hier nou een paar dagen rond. Ik begin bij jou, Arnold. Ja. Wat vind jij nou interessant? Wat heb jij gezien waarvan je denkt, dit vind ik echt interessant, dit vind ik gewoon zo leuk, dit wil ik delen? Nou, in ieder geval bedankt hè, voor dit gesprek. Alleen, ja, wat ik echt enorm gaaf vind aan KubeCon zijn gewoon die nieuwe technologieën die voorbij komen. Vooral als ik kijk naar mijn vakgebied, observability. Maar ook hoeveel je kan leren over nieuwe trends, open telemetry, eBPF, maar ook hè, hoe zet je communities op, ja. Hoe werk je samen. Ja, en hier komen is gewoon een genot. Het is een feestje. Ja, het is een feestje. Ja, zeker. Ja. En Daniel, hoe kijk jij daar tegenaan? Wat vind jij nou mooi aan KubeCon? Nou ja, dat is de schaal. Ja. Hoe groot het is, hoeveel mensen hier zijn van over de hele wereld. In de opening keynote gisteren was gelijk een punt over groen. We willen duurzamer zijn, we gebruiken steeds meer energie. Hoe kunnen we nou vanuit de community daar wat aan doen? Hoe kunnen we nou met z'n allen ervoor zorgen dat we minder footprint krijgen? En dat vind ik echt een trend die ik hier nu heel erg terug zie. En waar best wel veel nu ook voor gebeurt. Ja, dus, en mooi om te zien, want dat is precies zo'n initiatief waarvan ik denk, van, ja, dat komt uit... Niet alleen uit de vendoren die hier op de beursvloer staan, maar we zien dit vooral ook vanuit de community komen. We zien mensen die bij klanten zitten, zeker. Die zijn hiermee bezig, die vinden dat belangrijk. En die zijn nu dit aan het ontginnen, ja, want het is early days, het is nog vroeg. Dus het is interessant om te zien waar dat nou heen gaat en hoe dat gedreven wordt. Ja. Want het zijn geen commerciële oplossingen die we kunnen kopen, nee, maar het is wel het is de community. Vanuit de community, ja. Ja. Er wordt om gevraagd, je ziet dat de zicht ermee aan de slag gaat. Goede talks. Van mensen zelf, vanuit de community. Dus dat vond ik wel heel interessant. Ja. Ja. En Dinant, voor jou, wat maakt het hier voor jou interessant? Nou, naast deze prachtige mooie verhalen vind ik ook heel gaaf dat we gezamenlijk kennis delen met elkaar. En dat je eigenlijk heel vaak ziet dat er heel veel bedrijven met dezelfde problemen lopen. En als je het met elkaar kan delen en sneller tot de oplossingen kan komen en sneller tot nieuwe technologie implementaties kan komen. Hoe cool is dat? Om dat met elkaar te delen als één en geheel. Ja. Super gaaf. En wat zijn dat technologieën waarvan jij denkt, hé, daar word ik nou echt warm van? Wat heb jij gezien deze week? Nou ja, naast het groen, zeg maar, wat echt super belangrijk is en wat ook echt erkend wordt door de community zelf, vind ik samen ook heel, heel tof om confidential compute in te zetten. De manier waarop je echt isolatie tot de next level kan tillen. En daarnaast natuurlijk alle nieuwe ontwikkelingen op verschillende clouds en technologieën. En met name natuurlijk Kubernetes. Ja. Laten we dat niet vergeten. Ja, ja, Kubernetes is natuurlijk wel, het zit in de naam. Tegelijkertijd, ik hoor eigenlijk vrij weinig over Kubernetes. Er is een nieuwe release uit, 1.27 geloof ik, zeg ik uit mijn hoofd. Maar ik hoor er eigenlijk weinig over. Denk jij, Daniel? Dan moet je toch even wat beter naar het schedule kijken, Joep. Want alle SIGs zijn hier. Er zijn allemaal workshops rond SIGs. Er zijn hackathons gaande over, vanuit de SIGs. De security SIG zit beneden. Heel groot paviljoen. Dus de workgroups achter Kubernetes zijn hier absoluut. Ja. En er gaat ook heel veel over rond. Mensen ontmoeten elkaar hier. Dus er gebeurt genoeg met Kubernetes zelf. Ja.
Ja, nou ja, goed punt. Ik denk dat het niet onwaar is. Tegelijkertijd, de CNCF, KubeCon, dit ecosysteem is zo ontzettend veel groter geworden in de laatste jaren. Ja. Van vendoren die we al jaren kennen die erbij zijn. Allerlei nieuwe start-ups. Waar ik nou benieuwd naar ben is, wat zijn nou start-ups waar jullie echt warm van worden? Wat zijn nou echt interessante ontwikkelingen? Misschien Arnold? Ja, als ik kijk voor mezelf, ontwikkelingen op het gebied van de CNI-laag in Kubernetes, daar hebben we het al over gehad. EBPF die daar toch wel een vorm in neemt met Cilium. Dat is wel echt een technologie, die wordt echt omarmd door de community. Je ziet dat echt, dat maakt het platform meer secure, robuuster. En wat ook heel erg interessant is, en mogelijk al vernomen, is het stukje EBPF rondom Service Mesh. Hè? Dus de next, hè, dat noem het maar de evaluatie voor Service Mesh. Om een beter niveau te komen, om nog meer eigenlijk engineers te bedienen en het platform nog engineer en developer friendly te maken. Dat is echt super om dat te zien. Ja. Dat is ook absoluut een van de thema's die ik zie. Hè. Dus developer experience, mogelijkheden bieden om sneller, beter software te gaan ontwikkelen. Dat is natuurlijk waar het lang over is gegaan in deze community, nog steeds ook. Hebben jullie nou het gevoel, is het volwassen aan het worden? Nee, komen we op een punt dat we denken van nou, hier is de jus een beetje vanaf, of zijn we daar nog lang niet? Ik denk dat we daar nog lang niet zijn, maar wel dat het enorm omarmd wordt, zeg maar. Als we kijken naar de 159 projecten die al gelanceerd zijn vanuit de CNCF en de vele die gaan komen, ja, dan zie je gewoon dat het echt volop in ontwikkeling is. Maar het wordt wel the next thing. Het wordt wel inmiddels commodity. Ja. Maar dat betekent nog niet dat het uitontwikkeld is. Je ziet echt volop bedrijven, volop inzet op Kubernetes. En ja, dat is gewoon super gaaf om te zien. En met de hoeveelheid communities die we nu al hebben, kunnen we daar zeker heel veel dingen aan bijdragen. Ja helemaal waar. Hey, laten we het toch een beetje over Nederland hebben. We zijn hier in Nederland. We zijn nog steeds in het Nederlands aan het praten. Ik ben erg trots op onszelf dat we niet ergens halverwege overgegaan zijn op Engels. Ja. Want we praten natuurlijk de hele dag in het Engels hier op dit evenement. Wat zijn nou meetups of evenementen in Nederland waarvan jullie denken die zijn echt cruciaal voor de Nederlandse community in deze Kubernetes wereld, in dit ecosysteem? Daniel? Ja, er zijn er gewoon heel veel over Kubernetes zelf. Zelf draai ik de AKS meetup bijvoorbeeld. Die richt zich dan heel erg op het Azure ecosysteem. Maar er is ook de Kubernetes meetup. En zo zijn er meerdere. Als je binnen de Kubernetes space wil blijven. Ja. Wil je iets breder, zijn er veel meer evenementen waar je naartoe zou kunnen. Je zou zelfs naar een DevOps Days bijvoorbeeld kunnen gaan. Ja. Als je iets meer over de processen wilt leren. Hoe je met je teams nou ook met Kubernetes werkt. We kunnen alle kanten op. Ja, en dat breng je een mooi punt in de discussie inderdaad. Want we hebben dus iets als DevOps Days, maar jij organiseert ook de Kubernetes Community Day, als ik het goed heb. Ik organiseer het niet, maar ik heb daar wel mogen spreken recentelijk. Ja. En dat was ook super gaaf. En ook daar zie je echt een afspiegeling van wat we hier zien in het groot. Zie je daar wat kleiner. Maar ook daar is het super gaaf om te kunnen netwerken, ervaring kunnen delen, kennis delen. Ja, echt fantastisch. Ja. Super gaaf. En ze willen hem ook nog een keer gaan houden komende winter. Dat is nog even in de aanvraag. Maar ja, je merkt gewoon dat het heel, heel tof is. Ja. Er zijn mensen die zijn echt zoekende. Dus ja. Zeker een aanrader, absoluut. Ja, en dat is het voordeel hier in Nederland. Hè. We kunnen vanuit alle hoeken en windstreken kunnen we naar Amsterdam komen. ook met DevOps Days organiseren we een aantal evenementen op allerlei plekken. Dus hier in Amsterdam, in Eindhoven, ook gericht op de Belgische markt. En zo zie je dat het is een klein kikkerlandje. Mensen komen overal vandaan. Maar ongeacht waar je woont, ongeacht waar je vandaan komt, iedereen vindt het belangrijk om dat netwerk op te bouwen, om kennis te delen. Maar ook om een beetje te kijken, waar zijn jouw klanten nou mee bezig? Waar zijn jouw klanten nou mee bezig? Zeker. Want ik denk dat de Nederlandse community inderdaad erg sterk maakt. En je merkt het ook echt, dat klanten ook echt behoefte hebben aan use cases. Hoe heeft die andere het geïmplementeerd? Het crosslink met elkaar kunnen uitdelen. Ook dat zie je in het kleine schaal ontstaan. Ja. Tussen meerdere enterprises. Of ook gewoon in de overheid. Dat zijn echt de ontwikkelingen die we wel heel sterk zien opkomen. Ja, zeker. Ja precies. Want Albert, ja. Jij zit wat meer in de observability kant. Ja, jij zit wat meer in de observability kant. En vanuit die kant heb ik ook echt de afgelopen jaren dat ik ook op de conferenties kom. DevOps Days.
heb ik best wel veel zien groeien. Ik heb de groei meegemaakt van, noem het maar even, tools vanuit fabrikanten tot de open standaarden die we nu hebben. Hè. Open telemetry, wat er is gekomen, Prometheus, maar ook het stukje van hoe doen wij observability monitoring, hoe gaan we om met traces. Nou, dat is echt enorm gaaf. En wat Dinant ook al aangaf, het vertrouwen in de cloud, in cloud native, begint te groeien. Ook in de overheid. En dat zie ik ook echt in mijn opdrachten. Ik werk zelf ook als opdracht in de overheid. En ik zie daar het vertrouwen groeien. Hoe gaan we om met cloud, maar ook hoe gaan we om met, zal ik maar zeggen, gegevens, privégegevens. We hebben het over confidential compute gehad. Dat zijn nou echt van die dingen. Dat leren we hier allemaal. Als je hier bent, weet je meteen waar de komende 5 jaar weer over gaat. Je bent weer helemaal up-to-date. En je stipt iets moois aan. Hè? Je stipt ook aan. Hè? Je zegt, ik doe opdrachten bij overheden. Die zijn doorgaans niet de eerste die nieuwe technologie adopteren. En toch zie je dat ook die organisaties nu wel die stap al lang hebben gezet. En daar ook succesvol mee zijn. Hè? Dus wat mij betreft kunnen we ook wel stellen dat die transitie grotendeels al geaccepteerd is. Nog niet in alle gevallen daadwerkelijk uitgevoerd. Hè, dat soms blij dat wat langzamer is. En dan krijg ik meteen de vraag, ja, waar gaat het heen? Daniel, wat is de next big thing? Om toch maar even in het Engels te zitten. Ja. Nou, als ik de mensen hier spreek, dan hoor ik iedereen zeggen, ja oké, okay, ik heb nou mijn cluster, ik heb Kubernetes, maar ja, je zet het niet zo even neer en dan moet ik ook al die applicaties er nog op krijgen en zelf een Prometheus stack neerzetten. Ja. Dus waar we denk ik naartoe gaan is dat het hele adoptie gaat makkelijker worden. Hè, waar we in het begin nog de hard way deden, hè, het boek van Kelsey Hightower, gaan we nu naar één klik in de cloud en magic happens en je hebt je omgeving. En dan via een self-service portal of via een DevX portal klik je applicaties bij elkaar en je hebt gewoon je omgeving staan. En daar gaat het steeds meer naartoe. Steeds meer automation. Automatisch. Heel goed. En daar naartoe groeien dat het gewoon steeds, dat je misschien wel met steeds kleinere teams toch dezelfde dingen voor elkaar kunt gaan krijgen. Ja, dan komen we inderdaad alweer heel dicht in de buurt bij platform engineering. Ja. Dus jezelf overbodig maken als engineers. Zeker, maar het is ook een stukje zelfvoorzienendheid. Dus hetgeen teruggeven aan de ontwikkelteams dat ze gewoon vooruit kunnen. Geen beperking op de infra, maar dat ze gewoon kunnen vlammen met elkaar. Ja. En als ik daarop mag aanvullen wat ik zie, als ik kijk naar de edge, dan is daar enorm veel in ontwikkeling. Super gave use cases. We hebben eentje gezien vandaag vanuit het ministerie van Defensie. Waarbij ze echt de voertuigen verder op in oorlogsgebieden gaan inzetten. Super gave use case. En ik hoor ze links en rechts steeds verder worden ingezet. Dus los van het platform wat in de cloud draait. Super gaaf. Maar hoe kunnen we het verder erbuiten trekken? En heel veel ontwikkelingen. Uiteraard ook op security en compliance. Laten we dat niet vergeten. Er zijn heel veel best practices die er nu vandaag de dag zijn. Zo te adapteren, bijna te verautomaten, automatiseren. Ja. Maar je ziet gewoon dat ook de grote vendoren eindelijk zeggen van jongens, we gaan jullie enabelen, we gaan jullie helpen. We gaan luisteren naar jullie, hoe we jullie verder kunnen helpen. En dat gaat voorbij de edge op dit moment. Ja. Super gaaf ontwikkeling. Ja. Ja. Hey, we gaan rustig gaan afsluiten. Waar ik nog benieuwd naar ben is, KubeCon is over een paar dagen afgelopen. We gaan dadelijk weer naar huis. We gaan genieten van het weekend, misschien een weekje rust. Maar ongetwijfeld ga ik jullie weer zien op een meetup, op een lokale conferentie, op een evenement. Waar ga jij heen? Wat is jouw eerste congres hier in de buurt? Azure Thursday en DevOps Days. Kijk, heel goed. DevOps Days word ik altijd blij van. Daniel? DevOps Days en er zullen vast nog wel meetups oppoppen tot die tijd. Ja. Ja, en dan welke meetup zou jij graag aanraden aan ons publiek? Nou ja, er komt binnenkort waarschijnlijk een AKS meetup aan. Die is nog niet geannounced, maar met het aantal mensen wat ik hier nu heb gesproken, zitten daar zeker mogelijkheden tussen. Ja. Azure Swift meetup, ja. Niet te vergeten. Die hebben ook laatst hebben ze 45, had ik het getal gehoord, 45 sessies georganiseerd. Ja. Over 7 jaar. Echt super gaaf. Daar hebben we ook een deel een keer mogen doen in Amsterdam. Dus super gaaf. Leuk. Arnold, jij? Ja, voor mij DevOps Days is voor mij toch wel een plek om thuis te komen. Hè. De,
zal maar zeggen, de kleine community daar brengt toch ook zijn charmes. Dat is eigenlijk ook waar ik een beetje ben begonnen. Waar ik verliefd op ben begonnen. Ja, geworden, zal maar zeggen, op de community. Maar ik vind het ook de komende periode schaak me ook weer vooral met technologieën als ClickHouse, Elastic, OpenSearch, maar ook Prometheus. Vooral ook de community bezig houden. Dus ja, dat is voor mij wel belangrijk. Mooi. Heren, ontzettend leuk dat jullie hier waren. Ik vond het leuk dank. Om een beetje bij te kletsen. Super gaaf. Om te zien waar jullie mee bezig zijn, wat jullie bezighoudt en vooral waar je naar uitkijkt. Ik ga jullie ongetwijfeld tegenkomen op een van de meetups binnenkort hier ergens in Nederland. In Amsterdam, zeker. Eindhoven of een andere plek. Wat dat betreft, dit was Joepjeskaart bij de Cube. De bron voor high-tech nieuws hier bij CubeCon. Dankjewel.